Dit is Alwin Daniels, nieuwe speler van Cambuur, afkomstig van Dordrecht. Die zet je heel goed terug bij de cornervlagen. Zet de bal voor, de inkomende Peersman had hem voor het intikken. Ja, kritisch zo'n we steeds bij het biljarten, maar dit is hier er wel in mocht. Dus daar komt Cambuur net op voorsprong. Zo ik naar de Rjochtwest hebben, want het is Ajax dat in onvallend opzicht de toon zet. Hier maar een voorzet van de rechterkant. Die kan nog voortwerken worden. En in tweede instantie ook. Maar het juveloon dat de druk afkomstig is van de Amsterdammers. Hier weer een onval over de rechterkant. Want daar kwam een protte gevaar bij Moerits. Maar die leidt de bal nou lezen voor Sidoel. En dan zit die bal samen in één keer in de goal. En is debuterend keeper Jesse Bertrams. Ja, wat doet hij eigenlijk? Peersman probeert hem nog te blokken. En die schamt hem. Waardoor ik mijn handen niet goed achter de bal krijg en die op mijn gezicht belandt. En ik dacht eigenlijk nog dat ik hem zou hebben. Dat hij, weet ik veel waar naartoe ging, maar ik keek achter me en lag erin, ja. En dan is het 1-0 voor Ajax. En bloot het gevaar aanhouden, met name vanuit de rechterkant. Deze bal ek, kopbal daar, is het Cachera die de keeper hinnen tikt. En dan slacht hij hem er eigenlijk zelfs in. Best zo'n hele rare goal van Ajax, maar het is wel 2-0. Die bal, dat is een beetje een scrimmage, die valt er tussenin. En ja, iedereen probeert die bal weg te halen. En ja, dan kom je er ook gewoon net niet goed bij. Is daar in Cambuur achter de feiten om, maar op slag van rest is er nog de mogelijkheid om wat te doen. Het schot van Mathieu, het voetzie van Steenvoorder en daar zit de peelsucces in het paard. Dat hier de ontsluitingstreffer wezen kunnen. Dan de tweede helft, waarin Cambuur uit een oorvetje tapert. En hier de voorzet, de corner van Schilds. En die komt op de holle te lonen van Matthew Steenvoorder. En die zwargt naar een goede oorenspeling van de ontsluitingstreffer. En Cambuur krijgt meer kansen. Dit is de mooiste misschien wel. Alwin Daniels, 2 man voor de goal, maar hij jouwt hem net. Hij ziet zelfs in stand van Bladeren, de keeper van Ajax, kan de bal pakken. En zo is het duidelijk dat Cambuur geen punten heeft uit de eerste wedstrijd van het seizoen. Maar wel dit. Jongen, wat een overtreding hier van Peersman. Dit is Jip Reert, hoewel hij zelf zei dat hij de bal speelt. Maar de trainer hier als jongen. Ik zag het gelijk al en ik heb hem ook gelijk veroordeeld in de kleedkamer en een boete voor gegeven. Want dat hoort niet thuis op een veld. Dat hoort zeker niet thuis bij Cambuur. En dus eindigt de eerste thuiswedstrijd van de competitie voor Cambuur in een deceptie. Verliest je in Ajax en ook nog een rode kaart.